Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rij gezet. En we beginnen met een bericht over een nieuwe manifestatie die is aangekondigd. Het gaat allemaal om de commotie die is ontstaan na het bekend worden van de bouwplannen voor Jeremy en Lagoon. Nu is bekend geworden dat al bijna 11.000 mensen een handtekening hebben gezet op de petitie om geen betonnen monsters op de stranden te bouwen. Dat heeft Fundación Pro Monumento dinsdagavond laten weten. En volgens Dennis Klaus van de organisatie betekent dat zo'n 11.000 mensen het niet eens zijn met de plannen van de overheid. Er is een petitie begonnen, maar er is een manifestatie morgen om 11 uur bij het strand van Jeremy, waarbij mensen kunnen laten weten dat ze het niet eens zijn met de bouwplannen. Te veel beton, te groot, niet passend bij de stranden van Jeremy en Lagoon. Dat is de kritiek. En de aankondiging van die plannen, er staat zo'n mooi bord bij beide stranden, die is al door onbekenden beklad, zodat niet meer zichtbaar is wat voor bouwplannen de overheid heeft. Het is een hot item aan het worden. Pisas laat overheid de stranden opknappen, dat zegt de minister-president. Hij zei dat gisteren tijdens een vergadering in het parlement over een heel ander onderwerp, PDVSA, daar komen we zo op terug. Maar hij nam even de tijd om te laten weten dat wat hem betreft de kritiek op de bouwplannen van de overheid te ver gaat. In de jaren daarvoor is er niks gedaan om de stranden op te knappen, zei Pisas. Toen viel het nog onder het CTB. Nu valt het onder het ministerie van Gezondheid. Deze overheid komt met plannen. Deze overheid maakt de stranden mooier. Dus laat alsjeblieft de overheid aan het werk gaan. Aldus de minister-president. Man neergeschoten in Caia Fin. Dat is gistermiddag gebeurd. Iets na 6 uur kreeg de politie een melding van een schietpartij in deze straat in de wijk Cerro Fortuna. De politie kwam snel ter plaatse en trof een man aan met schotwonden aan de bovenkant van zijn lichaam. Een ambulance bracht de man naar de spoedeisende hulp van het CMC. En getuigen hebben laten weten dat ze schoten hoorden en toen een man zagen wegrennen. De politie heeft de zaak in onderzoek. Parlement Sint Maarten akkoord met Enya-deal. Nou, dat heeft lang geduurd volgens de centrale bank, want die heeft al een paar maanden geleden gevraagd aan Sint Maarten om dat akkoord te tekenen. Omdat het belangrijk is dat voor het eind van het jaar alles ondertekend is. Maar Sint Maarten heeft een eigen addendum toegevoegd, een toevoeging, waarbij ze 37 miljoen minder betalen, maar waardoor de verantwoordelijkheid voor een deel op het bordje van Curaçao komt. Dus er is een akkoord, maar voor Curaçao is het nadeliger. Wat precies de gevolgen voor ons eiland zijn en wie de verantwoordelijkheid draagt dat de polispensioenhouders van Enya de komende 30 jaar gegarandeerd zijn van een pensioen, dat moet nu worden uitgezocht. De Sint Maartense vergadering was spannend en is verschillende keren uitgesteld wegens beantwoording van vragen. Maar gisteren is het akkoord dus goedgekeurd. Premier geeft uitleg over PDVSA-deal. We hadden het er net al even over. Minister-president Kilma Pik-Pisas was in het parlement van Curaçao. Het is 2 keer uitgesteld, het vragenuur over de PDVSA-deal. En wat hem betreft is er nog niks rond over de deal met PDVSA. Moeten we geduld hebben. Maar ja, soms moet je in het leven risico's nemen. Het gaat allemaal over de betaling van PDVSA aan de Refineria di Curaçao, die nu niet plaats kan vinden vanwege de sancties die er op Venezuela liggen. Maar volgens de minister-president moet het aan de onderhandelingstafel verder goed komen. Want ook al als je PDVSA voor de rechter sleept, dan krijg je waarschijnlijk helemaal niks. Het moet in goed overleg en hij heeft vertrouwen in dat Curaçao betaald zal worden wegens problemen over achterstallig onderhoud en dergelijke. En nog geld zal krijgen van de Venezolaanse staatsoliegigant. Overvallers snel opgepakt. Dat was gistermiddag. Kreeg de politie een melding van een overval op een nummerkantoor in de Caia Vladimir Coco Balentin. De melding kwam om 12:20, 1:50. En niet minder dan een half uur later werd al de eerste man opgepakt, een 28-jarige Curaçaoenaar in de John de Polstraat. En 20 minuten later werd een tweede man, een 31-jarige Curaçaoenaar in de Nildo Pinto Straat. De pistolen hadden ze weggegooid, ook kleren die ze droegen. Geld werd voor een deel
uit het raam gegooid, maar alles is teruggevonden en de politie heeft daarmee binnen een uur een overval op een nummerkantoor opgelost. En dat is toch een mooie prestatie. Nationale selectie op Curaçao aangekomen. We gaan weer voetballen, want de nationale selectie is op Curaçao. En die zijn gisteren aangekomen. Vandaag 2 trainingen. Morgen vliegen ze naar St. Lucia. En voor de 11 oktober, dus vrijdag en maandag, staan er op Santa Lucia 2 wedstrijden tegen Grenada op het agenda. Het is allemaal in het kader van de CONCACAF Nations League. En de spelers hebben in Nederland ook al even samen getraind. En nu moeten ze laten zien dat ze goed op elkaar ingespeeld zijn. En 2 keer een overwinning kunnen bijboeken. We houden het voor u in de gaten en gaan nu even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Dan beginnen we op Bonaire, want de krokodillen die gespot zijn, Caiman, die zijn groot nieuws op Bonaire. Gisteren kwam er een filmpje op sociale media van 2, wat lijkt krokodillen. En dat heeft meteen tot veel onrust gezorgd. Het gaat om een filmpje waarop een 4 tot 5 meter lange krokodil te zien is. Die zou zijn aangetroffen in de Lakbaai. Natuurorganisatie Stinapa heeft erop bekendgemaakt dat er in Sorobong een nog niet geïdentificeerde krokodillensoort is waargenomen. Het dier lijkt op een reptiel, maar de exacte soort is nog niet bekend. Daarom is er een zoektocht gestart om de krokodil te lokaliseren en te vangen. Maar Sorobong is voorlopig gesloten voor het publiek. Stinapa roept mensen op om direct de autoriteiten te waarschuwen als ze het dier spotten. Het is belangrijk om het dier niet zelf te benaderen of te fotograferen of proberen te vangen, omdat het gedrag als onvoorspelbaar wordt beschouwd. Tot vanochtend was er nog verder geen nieuws, maar in de loop van de dag zal dat waarschijnlijk volgen. Dan gaan we naar Aruba, want de minister die gisteren is gearresteerd, Clement Cruz, hij is opgepakt wegens verdenking van het verlenen van vergunningen, verblijfs- en werkvergunningen aan bedrijven tegen betaling, dus illegaal. Hij is opgepakt, vastgezet en meteen heeft hij ontslag genomen. En dat is een gevolg van de integriteitswet die in 2021 in Aruba is aangenomen, waarbij ministers die worden verdacht van een misdrijf moeten opstappen. En dat gebeurde nu in dit geval. In het verleden was dat niet altijd het geval en bleven mensen langer zitten. In ieder geval is Cruz momenteel in beperking gesteld in het belang van het onderzoek. Buiten zijn advocaat om mag hij geen contact hebben met de buitenwereld. Dan gaan we naar Florida, want Milton is in aantocht. Vandaag zal hij over de staat Florida razen. En de burgemeester van de stad Tampa in Florida heeft gezegd dat wie ervoor kiest om te blijven, mogelijk doodgaat. Het is een enorm ramp die er nu op Florida aankomt. En op de beelden ziet u ook dat heel veel mensen zich van het gebied af wegrijden. Nog wat laatste werkzaamheden om te zorgen dat de schade mee kan vallen. Maar mensen moeten gewoon weg.
en ook Curaçaoënaars die er zijn, wordt geadviseerd om te luisteren naar de berichten van de overheid. Om goed in de gaten te houden wat de situatie is. Zich ook te melden dat men zich in het buitenland bevindt. En laten we nu maar hopen dat het meevalt, maar de voortekenen zijn niet goed. Het is een ramp die in aantocht is en laten we hopen dat het meevalt. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. Ik hoop u binnenkort weer te zien. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.